ja, net in. Hetzelfde verhaal als mij. Ja, rustig gewoon. Laat je hem hier staan. Even om die bladen denken. Ja. Jaring Melchers. Haast 16 jaar verlien maak ik een reportage over deze terugzetter. Hij is zo'n hier als er toch een auto rijden wordt vlakbij de ouderlijke pleats in Tjergaast. Daar lag Jaring in feutushouding langs de kant van de dik. En die sneurt de jongens toen zoer er echt dus nu knippen. Toen jongens hadden ze geen hoop meer. Maar hij redt het op. Jaring is sterk in de kop. Dan soort mijn hart was het kinderjaring en dan doe ik het toch. Hij is oermoedig. Dat is misschien zijn redding, dat hij Safia komen is. Als ik hem nou hier een letter weer opzietje, is er 30 hier en wen het er onder begeleiding op wendvorm de Kaap in Lauwert. Ik vreeg je hem of er een soort veroren is. Ja, in zin dat ik nou zelfstandig ben. En nee, want ik ben ook gewoon jaring. Ik heb nog steeds dezelfde droom. En wat is die droom? Om zo sterk, stevig mogelijk in het leven te komen te staan. Als we terugzoeken naar toen en nou, ja, dat is een wereldverschil. Ja? Wat is er al je veroren dan? Nou, ik ben veel sterker geworden, ik ben veel stabieler geworden, ik ben veel zelfstandig geworden, ja, alles gaat beter. Ja, dus het is zo goed in het leven, IJs. Ik voel me soms, ja, de beste. Ja? Het gaat soms, ja, heel slecht, maar ik denk dan aan wat ik bereikt heb en hoe sterk ik in het leven sta. En dan denk ik, ja, net in, hetzelfde verhaal als mij. Hoe lang ken je jouw jaring al? Ik denk al 12, 13 jaar of zo. Ik weet het niet precies. Ik zat in het bestuur en toen werd ik gebeld van... ik wil naar de Olympische Spelen. Kan dat? Oh, ja. Nou, kom maar een keer. En ja, hij is naar de Paralympics geweest, hè. En hij was zo gemotiveerd. Dus zei, ja, dat moeten wij kunnen regelen. En toen hadden we jaarvergadering. Toen vroegen we of een aantal mensen... met hem wilde roeien in de ploeg. Nou, er gingen allemaal handen omhoog. Nou, zo doen we het al jaren. En dat fanatieke is er bij Jaring nou een beetje af. Toen was hij echt te fanatiek haast. In 2012 dochter zelfs mooi om de Special Olympics in Den Bosch en hij hel het goud. In januari nog verbreekt er zijn eigen record mooi 4 seconden op het Iepen Europees kampioenschap indoorroeien in Amsterdam. Hoe gaat het, Jaring? Gaat goed. Ja, gaat heel goed. Maar wat gaat er nou terug die heen en wat viel het nou? Rust en heel goed bezig zijn. Nou, hij is echt heel sociaal. Hij maakt graag grapjesmaatje en dat leidt hem ook af. Dan gaat het beter. Als je hem aan de praat gaat, dan is er de Jaring wat oud leidt en dan heeft er minder het aandacht bij zijn gedoog en dan gaat het eigenlijk dan automatisch. Ik ben echt trots op de meesten dat ze me zo goed helpen. Dat is heel geweldig. Dat is super.
Hoe vaak best wel aan het roeien? Want best hier aan het roeien en ik nog in Grace? 2 keer per week. Ja joh. Ja, roeien is goed voor alle spieren in mijn lichaam. Ik heb 4 keer de Elfstedentocht gefietst. Ik heb 4 keer de Prinsenhoftocht gefietst. 4 keer de Elfmerentocht. En ik vind dat dat toch wel iets heel knaps is. Ja, want dat dost ik nog, dat fietsen. Ja, Ja. want ik wil dat als ik letter een vriendin krijg, dat ze dan trots op me kan wezen. Oh, vriendinnen? Ja. Aha. Dus dat is nog wel de wens, zeg maar. Ja. Ja. Had er nog een leuke vrouw naar hier zit, dan kan ze altijd even bellen. Het zou de droom van onmogelijkheid zijn. Het zou geweldig wezen. Ik hoop het.